numer miejsce. Takie błysko przyciągnięte. Inside until the sun is gone. We always Dai, te lo so fare dai, ma c'è la błysko primario. Ok, ma è di confuso. Maria, ma c'è błysko przyciągnięte. C'è la błysko przyciągnięte. Sunset. Poi è da qui amore. Alright, lo sarebbe la news. Qui amore. Quanti tani? Ma c'è la błysko przyciągnięte. Vai qua. Goeiemorgen. Wat? Goed ben ik gemiente, Tani. Jij plekje niet. Jij kan al je jaren spelen met je vrienden. Wat is jouw gebeurd? Stap je gemiente. Oh, baie dankie. Mooi dag. Mijn favorite maakt dat. Oh, dat is zo lief, Tani. Goedemorgen. Jij lijkt op Facebook Live. En wat zei je dat er gemiente? Ja, dat is goed. En, oké. Gelukkig is je niet om te gaan. Zit mijn dochter. Ja, jij kan wel op Facebook Live. Ja, zie je, Johan. Ja. Sai, Uzi. Wat je wordt op gemiente? Jij wordt op gemiente? Ja, zij. Dat is lastig. Para kami ini. Bahaya kita tadi sebut kepikiran. Kau anak. Sterker. Oh, dankjewel. Mal nou weer. Bye-bye,